voor Gerard Joling is het kerst. Ja, dat is toch wel het hoogtepunt van het jaar. En ook dit jaar komt hij met een nieuwe kerstsingle, waarvoor hij ook zelf weer flink wordt opgetuigd. Ik heb de dennenaald en de piek van vorig jaar nog in mijn onderbroek zitten. Elk jaar poetst Geer zijn ballen eens flink op voor het mooiste moment van het jaar. Want als er iemand dol is op kerst... Ik vind het altijd een heerlijke tijd. Ik vind het leuk als Sinterklaas, omdat ik het meer een familieding eigenlijk vind. Ja, ik vind het heel leuk. I want for Christmas is you. Hallo allemaal, even een woordje van Geer uit zijn eigen tuin. Nou jongens, hoe leuk is het niet? Voor de enige kerstengel ter wereld die wittere tanden dan vleugels heeft, is het elk jaar weer een sport om met een kerstklassieker te komen. En ook dit jaar stelt Geer zijn fans niet teleur. Hoewel het kittige kerstpakje elk jaar ietsje-pietsje kleiner lijkt te worden. En Geer, dat jij het allemaal nog past, joh. Ja, maar kijk hoe goed het zit allemaal. Jongen, wat een slechte productie. Kamer hallo. Maar met een beetje hulp tuigt hij zichzelf weer flink op. Lekker. Heerlijk, hè? Wij hebben dit vanmiddag al gehoord en daarna, dat was nog een half uur in ons hoofd. Ja. Dus het blijft hangen. Want wat is dat toch, Gerard, met jou en kerst? Nou ja, weet je, het is gewoon, het stemt mij sowieso altijd heel erg blij en gelukkig. En ik vind het altijd, de periode voor kerst vind ik eigenlijk nog veel leuker als met kerst. Want dan heb je verplichtingen en zo. Maar nu begint het. De lampjes, de muziek, de gezelligheid, de winkels, de etalages. Nou ja, dan, dit is het trouwens. Je had het net over een remake met een film. Het is ook een remake van mijn eigen plaat. Een paar weken geleden opnieuw ingespeeld met Stijkers en Blazers door John Deerne. Dat is degene die ook samen met al zijn muzikanten alles maakt voor Nicky Romero en Chesto. Zo. Dus we hebben een hele nieuwe remix gemaakt. En we denken, ja, we moeten ergens mee opvallen met dit liedje. En we waren er zo blij mee. Nou, de clip valt ook op, hoor. Nou ja, die pakken. Ik moet je zeggen, ik ben eigenlijk in de catacombes geweest van de toppers. Want ik zeg, ik moet een paar hele fouten hebben met spiegels en te veel glitters. Nou, dat is gelukt. Alleen, ja, er zitten ook natuurlijk broeken en pakken bij van 4, 5 jaar geleden. Die past er niet meer. Dus dat zit met kevertape vast. We hebben ongelooflijk veel lol gehad. Maar dat heeft iedereen met de kerst toch, dat het even niet meer past. Nou, laten we het hopen, hey, ja. Met wie ga je het vieren? Nou, ik ga het sowieso. Ik moet zitten sowieso tot de 20e helemaal vol met al mijn werk. Maar ik ga daarna natuurlijk met mijn familie dat vieren. Waar weten we niet? We hebben al wel gebeld. We houden de eerste kerstdag vrij voor de hele familie. En dan gooien we de beuk erin. En hoop jij nou dat... Want jij maakt dus bijna elk jaar een kerstplaat, zien we hier. Nou, elk jaar. Maar ja, je kunt natuurlijk van zo'n kerst allemaal, kun je gewoon iedere keer weer een track pakken. En ik hoorde wel eens dat als je een artiest bent en je maakt een kerstplaat en dat is een klapper, dan ben je binnen voor de rest van je leven. Nou ja, dat heb ik niet. Want ik heb het liedje niet zelf geschreven. Het liedje is geschreven door Fluitsma. Maar het is wel zo goed geregeld. Oh mijn god. Het is wel zo goed geregeld inmiddels dat het allemaal... Ja, maar nou, ook dat nog iemand stofzuigen. Maar er gebeurt heel iets anders. Hebben we ook nog een witte kerst? Nou, dit is toch fantastisch. Ja, dit is... U kunt ons thuis waarschijnlijk niet meer horen. Ook niet meer zien als je denkt, het sneeuwt op tv. Dat klopt, dit hoort erbij. Gerard, dank je wel. Heel hartelijk dank. Ga lekker genieten van je kerst. Zeker doen. Het duurt nog een paar dagen, maar super. De single is uit. Dit gaat heel goed.